In de buurt van het Noord-Limburgse dorp Stramprooi zijn nogal wat automobilisten neergestreken bij de boerderij Eerkeshof. Binnen wordt de lemenvloer van de Deelwad aangeharkt met het oog op de persoonlijke kampioenschappen beugelen. Een uit de middeleeuwen stammende Nederlandse volkssport waarbij de deelnemers een bal, vroeger van hout en nu van kunststof, door een stalen poortje, de beugel, moeten spelen. Als dat lukt, krijgt men 2 punten. En vandaag de dag gaat dat nog steeds zo. Wat je nodig hebt is een houten schop of sleger, een paar zware bollen, natuurlijk de beugel waar die doorheen moeten en soms een beetje geluk. Al begint het natuurlijk met een goede techniek. Ene voet in de goot, andere voet in de richting van de ring. Je houdt de schub stevig vast, goed nijpen, stevig vast. En dan concentreren op de ring. Hè. De beugelsport bestaat 90 jaar en dat werd gevierd in Kessel. Een sport die vooral wordt gespeeld in onze provincie en ook bij onze buren in Belgisch Limburg, delen van Brabant, Gelderland en de Duitse grensstreek. Er waren dan ook verenigingen uit alle windstreken die in Kessel serieus de strijd aangingen, al was het om de eer. Daar zit echt een beetje wedstrijdspanning in en dat moet je ook hebben. Als je dat niet hebt, dan werkt het niet. De feestdag is ook bedoeld om de sport onder de aandacht te brengen. Want ook hier slaat de vergrijzing toe. Al is dat misschien ook juist een kans. De doelgroep is echt de 30-40'ers om die te binden die bijvoorbeeld stoppen met voetballen of met andere fysiek zwaardere sporten. Om die bij een beugelclub te krijgen en zodoende toch nog leven in de brouwerij te houden. Want het gaat natuurlijk ook om de gezelligheid. En dat begint al bij de warming-up. Mijn voorbereiding is 5 punten bier drinken. Is ook belangrijk of niet? Ja, zeker. Belangrijker? Nee, gewoon belangrijk. En die pinten lijken de prestaties niet in de weg te staan. Een thuiswedstrijd speel je altijd wel beter. Hè? Die baan ken je en hier is het wat... Ik vind de baan wat droog. De baan is eigenlijk wat droog. Normaal wordt die nat gemaakt, deze is redelijk droog, maar het ging, ja.